Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo. Optimisme is een verantwoordelijkheid. Als er een natuurramp gebeurt, vertrouw jij dan je leven toe aan het feit dat mobiele telefoons en internetverbindingen nog werken? Vertrouw je daar het leven van je gezinsleden aan toe? Ik dacht het niet. Amateurradio, communicatie die altijd blijft werken. De nu volgende uitzending bevat schokkende voorbeelden van hoe een hobby mensenlevens kan veranderen. Bij jonge mensen onder de 18 kan de aanwezigheid van een volwassene tijdens de uitzending gewenst zijn. Tingelingeling. Laten we winkeltje gaan spelen. Oh ja, dat hebben we al lang niet meer gedaan. Ik ben wel de winkelier, speel jij de klant. Oké. Tingelingeling. Goedemorgen meneer, wat kan ik voor u doen? Mag ik van u 2 flessen met bloemkolen? Wat flauw. Doe nou even serieus. 2 flessen met bloemkolen, dat kan toch helemaal niet? Begin maar weer opnieuw. Tingelingeling. Goedemorgen, wat kan ik voor u doen? Mag ik van u 1 fles met bloemkolen? Zo vind ik er niks aan. Laat mij maar klant spelen dan. Oké. Tingelingeling, tingeling. Goedemorgen, wat kan ik voor u betekenen? Mag ik van u 2 bloemkolen? Jazeker, heeft u nog lege flessen bij u? As an expert in the field, I want to expressly advise everyone to not listen to PA00 news on Friday evening. Massive and expensive equipment marks the professional radio station. But in the amateur field, radio parts often include pieces of assorted junk ingeniously assembled by operators who are called hams and who take up broadcasting as a hobby. In dieser Woche senden wir wieder nur am Sonntag, am Valentinstag, am 14. Februar und zwar auf der 80 Meter Frequenz 3620 kHz plus minus QRM, da das Bungsberg Relais DB0PC auf 439,100 MHz nach wie vor außer Betrieb ist. Deshalb entfällt auch in dieser Woche die Freitagssendung. In den Niederlanden sind wir heute Abend wieder im internationalen Amateurfunkmagazin Papa Alpha 00 News zu hören, auf dem Relais PI3 UTR auf 145,575 MHz werden der Ostsee- und auch der Deutschlandrundspruch landesweit ausgestrahlt. PI3 UTR ist das höchstgelegene Relais in Papa Alpha und befindet sich auf dem Gerbrandi-Turm in Eiselstein in der Nähe von Utrecht. Wir begrüßen auch heute wieder insbesondere die Hörer in den niederländischen Überseegebieten in der Karibik und in Kanada, die uns via Echolink auf PI3 UTR zuhören. Tingelingeling. Wie is daar? De zendamateur. Vandaag niets nodig. Ook geen morse QSO? Nee, vandaag dus niks. Jammer. The following program contains strong language throughout. En dan volgt tenslotte nog een mededeling van onze sponsoren. Sponsor of the day number one today, bulkammo.com. When I need ammo and I want it in bulk, I go to bulkammo.com. Why? Because the name says what you're going to get. Ammo in bulk at great prices with lightning fast shipping. How fast is their shipping? It's almost like this. I've placed my order. I go on about my day and I hear, gee, who's that? It's the postman with my ammo. How did that happen? It's not quite that fast, but it feels that fast. This Papa Alpha 0 Echo Tango Echo op helium. Goedenavond, dit is de lange uitzending van de Daily Minutes, ook wel genaamd PA00 News. Nou, laten we maar snel gaan beginnen. ブイヤの専門家として 私は金曜日の夜にPA00ニュースに耳を傾けないように誰も助言する。 Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate van vandaag, 8 februari 2016. Dit is het bulletin van maandag. Zweden ziet af van DAB en DAB+. Een voorstel om tussen 2017 en 2022 FM uit te faceren en geheel over te schakelen is afgewezen. Het besluit markeert het einde van een periode van wel 24 jaar, waarin ononderbroken door marktpartijen is geprobeerd om Zweden te laten overschakelen naar het systeem. Al in 1992 startte de Zweedse publieke omroep SR met proefuitzendingen in DAB rondom de hoofdstad Stockholm. Sinds 1995, hetzelfde jaar waarin de BBC DAB introduceerde,
produceerde in het Verenigd Koninkrijk, worden de programma's in die regio naast FM ook in DAB Plus uitgezonden. Of in DAB uitgezonden zonder Plus. Sindsdien is de officiële uitzending uitgebreid naar 4 Zweedse stedelijke gebieden, waarbij echter tegenwoordig zowel in DAB als in DAB Plus wordt uitgezonden. Probleem is echter, niemand luistert. De Zweden lusten de digitale uitzendingen niet. Besloten is nu dat vanwege de geringe belangstelling de publieke omroep het DAB-platform verplicht moet verlaten. SR heeft nu aangekondigd er bij de overheid snel op aan te dringen om hun programma's via internetstreams te mogen aanbieden. Een derde van de Zweedse luisteraars luistert tegenwoordig online, mede dankzij het relatief grote smartphonegebruik via de aanwezige 3G, 4G en LTE-netwerken in Zweden. Er zijn 2 exportanten van DAB en DAB Plus in Zweden die later dit jaar vergunning krijgen om zelf netwerken hiervoor uit te rollen, Bauer en MTG. Het wordt echter betwijfeld of die hun plannen bij de huidige ontwikkelingen nog zullen doorzetten, omdat 60% van het luisteraarspubliek in Zweden een trouwe luisteraar is van de publieke omroep SR, die dus niet meer op DAB of DAB Plus te beluisteren zal zijn. Opmerkelijk is hoe anders de situatie in buurland Noorwegen is, waar DAB zonder Plus al in een bijzonder vroeg stadium door de bevolking is omarmd. Vandaag aan het einde van de uitzending een kort stuk digitale uitzending met 8PSK 500. Let op, dus niet 8PSK 1000, maar 8PSK 500 rond 750 hertz. Dit omdat het vermoeden bestaat dat codes, Reed-Solomon-codes, voor centrale frequenties ergens boven 1000 hertz soms de mist ingaan. We laten de boel daarom als test wel weer automatisch schakelen, omdat dat bij de lagere frequenties inderdaad meestal wel goed gaat. We beginnen daarom met morsen, voorafgegaan door een Reed-Solomon-code voor FL-Digi, om naar morsen om te schakelen en daarna een paar seconden 8PSK 500. En vervolgens is er ook nog een plaatje in BW8, dat wil zeggen 8 seconden lang in SSTV, dat je bijvoorbeeld kunt ontvangen met het programma MM-SSTV. Vanwege de eerdere discussie over de modulatie van de uitzendingen zullen we voorlopig wat zuinig aandoen met Contestia tijdens het gesproken deel van de uitzendingen. Het datagedeelte zal daarom de komende weken steeds aan het einde van de uitzendingen zitten. Eergisteren op 6 februari vond er in Taiwan een aardbeving plaats van 6,4 op de schaal van Richter. Veel gebouwen raakten beschadigd en ook stortten diverse gebouwen in. Vanwege de zoektocht naar vermisten is er een noodnet actief op 70-60 kHz. De meeste verbindingen lopen daar vanwege stroomuitval met lage zendvermogens. Reservefrequenties voor dit noodnet zijn 70-50 kHz en 35-60 kHz. Amateurs wordt verzocht om rekening te houden met propagatie in de richting van Taiwan en om zo nodig de 3 betreffende frequenties 70-60, 70-50 en 35-60 zoveel mogelijk te mijden. Afgelopen weekend is het Dekars magazine weer verschenen. Het magazine kan zoals altijd gratis van dekars.nl worden gedownload. Dit keer met onder andere een groot artikel in meerdere delen over de bovenregionale repeaters en het Scope Hobbyfonds. Verder is er aandacht voor verschillende radiomarkten, Dekars Computer Talk, zelf frontjes maken, het trending topic Red Pitaya, Whisper, EMC met een verhaal over storende zonnepanelen en nog heel veel meer. Behalve het artikel in Dekars magazine gaat Johan PA3ANG ook op zijn website nog in op de Red Pitaya en met name hoe je dit meetplatform kunt inzetten om er een korte golfzendontvanger mee te maken. Zie hiervoor de website van Johan www.pa3ang.nl. De werkgroep Internet VSZA zoekt een grafisch vormgever voor het ontwikkelen van de VSZA-website Huisstijl. Deze huisstijl moet eenvoudig toe te passen zijn en modulair, zodat stijlelementen ook overgenomen kunnen worden op de bestaande afdelingssites. De voorkeur gaat uit naar een ontwerper, V-M, die bekend is met CSS, HTML5, Mobile Web Design, Inverted Pyramid en die bereid is te participeren in diverse inspraakrondes. Aanmelding gaat via Simon, pa9tv@vrza.nl. Komend weekend is er op zondag weer een Fox O-ring radiojacht in de buurt van Amersfoort. De gegevens zullen inmiddels bekend zijn, maar die staan bovendien op behoorlijk veel websites. Inschrijven kan zondag vanaf 12:30 en de jacht begint om 1300 uur en duurt ongeveer 2 uur. Belangrijk is om een werkende pijlontvanger mee te brengen en een goede batterij. Er zijn overigens enkele leenontvangers beschikbaar. Verder moet je een liniaal en een kompas meebrengen. Een Fox O-ring is volgens Wikipedia een vossenjachtwedstrijd waarbij het op tijd aankomt. Behalve op pijlen komt het daarnaast ook aan op navigeren met kaart en kompas. Plaats delict is nabij Pannenkoekenhuis Bergzicht aan de Doornseweg 23 in de plaats Woudenberg en dat is nabij Leusden en Amersfoort. Je zou het vandaag niet zeggen, maar het weer wordt die zondag gewoon fantastisch.
Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag 9 februari 2016. Dit is het bulletin van dinsdag. Aan het eind van de uitzending meteen naar de morse is er ook weer een stukje data te horen. Wat dat is, laat je verrassen door de automatische instelling van FLDigi. Naar de data is er ook weer een SSTV plaatje in BW8. Veel nieuws vandaag. Je moet als journalist eigenlijk je mening niet bij artikelen geven, maar soms doe ik dat lekker toch, zoals nu. Wat jammer dat de Arnhemse AM-ronde ermee stopt. Nou ja, ze stoppen niet helemaal, want uit de koker van dezelfde mensen komt nu een SSB-ronde. De AM-ronde op woensdagavond op 144.575 heeft 3 jaar lang bestaan. In totaal zijn er 57 rondes gehouden en op 10 februari is dat dus voor de laatste keer. De nieuwe ronde begint op 24 februari in SSB op 144.345 MHz. Beide rondes waren ook op de livestream van de site PA2OLD te beluisteren. Niet helemaal duidelijk wordt wat uiteindelijk de reden is dat men in SSB doorgaat. Is de al te verstaanbare inspraak op versterkers van de buren misschien de reden? Of de slechte werking onder default-instellingen van sommige apparaten als de FT991 bijvoorbeeld? Of willen de oude mannen achter de ronde zich in hun derde jeugd een jonger imago aanmeten door een veel modernere modulatiesoort te gaan gebruiken? Misschien verschaft Ben PA2OLD hier ons nog eens een klein beetje meer helderheid over. De WebSDR is waarschijnlijk een Nederlandse vinding. In meerdere landen zijn echter vergelijkbare initiatieven inmiddels, zoals dat van de DARC waar we eerder al over berichten. Een erg mooie implementatie van een dergelijke ontvanger komt uit Nieuw-Zeeland, de KiwiSDR. Neem zelf een kijkje op de URL kiwisdr.jks.com, dubbele punt 8073. Dus nogmaals, KiwiSDR aan elkaar vast, dan een punt, dan jks.com. Dubbele punt 8073. De meest gebruikte videospeler voor de PC, de Open Source Videospeler VLC, bestaat inmiddels 15 jaar. Open Source Videospeler maakt al 1,5 decennium gebruikers gelukkig, zo schrijft webwereld.nl. De Videolan client is inmiddels beschikbaar op talloze platforms, waaronder Windows, Mac, GNU Linux, iOS, Windows RT, Android, Apple TV, Solaris, BSD, OS2, Tizen en Chrome OS en kan bijna elke beschikbare codec afspelen. Nou, ik heb er wel eens eentje gevonden waarmee het niet ging. Deze lichtgewicht videospeler kan tegenwoordig veel meer dan alleen video afspelen, zo schrijft Donald van Kersenberg op Webwereld. Dankzij het gebruik van plugins kunnen verschillende outputfilters worden gebruikt. Ook kan de applicatie gebruikt worden voor het transcoderen van verschillende video- en audioformaten en kunnen deze niet alleen lokaal worden afgespeeld, maar ook worden gestreamd over een netwerk. De videospeler is eigenlijk veel ouder dan de net genoemde 15 jaar. In 1996 begonnen enkele studenten aan de École Centrale de Paris in Frankrijk te werken aan een oplossing om video af te kunnen spelen via het campusnetwerk. Er werden 2 programma's ontwikkeld, de Videolan Server en de Videolan Client. Eerder had het project de naam Network 2000. Het project is in 1998 helemaal opnieuw herschreven en de eerste commit werd in 1999 doorgevoerd door Michel Kempf. Nadat de studenten toestemming kregen van de school het project te mogen gebruiken buiten de campus, werd de source vrijgegeven onder GPL-licentie in februari 2001 was dat. Inmiddels wordt er aan het project gewerkt door 700 contributors. Het project heeft meer dan 70.000 commits en de applicatie is al minstens 2 miljard keer gedownload. Op het moment wordt hard gewerkt aan een versie 3.0. Deze versie zal de desktop en mobiele versie van de lichtgewicht mediaspeler dichter bij elkaar brengen. Nog meer gebruik maken van GPU-decoding en ondersteuning hebben voor Chromecast. Volgt nu een deel van een interview dat Wim Zonderland van Den Haag FM afgelopen zondag had met PNL Sierra Hotel Yankee over de PACC-contest die komend weekend plaatsvindt. Je luistert naar Mediamix en we hebben het over het radiozendamateurisme, want volgend weekend is er een wedstrijd, de PACC-contest. Daarnet hoorde je Sjoerd in de uitzending, PNL SHI, dat zijn zijn amateurroepnaamletters. En hij is nog steeds aan de telefoon. Sjoerd, we gaan even verder met het gesprek. Algemeen weten we het een en ander over het radiozendamateurisme. We gaan nu even naar de radiowedstrijden, want volgend weekend, zei ik al, is er een wedstrijd, een contest. Wat is precies een contest? Een contest is een radiowedstrijd met de bedoeling om in een bepaalde tijd en op een bepaalde frequenties zoveel mogelijk verbindingen te maken met zoveel mogelijk verschillende landen.
En waarom doet men... Daar komt het in het kort een beetje op neer. Waarom doet men een contest? Waarom is dat georganiseerd? Waarom is dat georganiseerd? Omdat mensen dat leuk vinden om te doen. Er komt een heleboel bij kijken om zoiets op te tuigen. En het is een mooie gelegenheid om je landenscore bij te houden of te verhogen. En kan je er iets mee winnen? Ja hoor, wat kun je daarmee winnen? Je krijgt een beker als je de eerste plaats haalt. Of je krijgt een vaantje of een certificaat. Geen dure auto of zo? Nee hoor, dat is... Nee, maar het gaat gewoon om de eer tegenover de andere zendamateurs en certificaten en zo. Die kan je ermee winnen? Die kun je ermee winnen en het is best wel moeilijk, zeker als je... zeg maar in de hoogste regionen meedoet om te winnen, dan moet je heel wat uit de kast trekken om je station te optimaliseren voor de verschillende banden. Ja, want je gaat dan heel veel verbindingen maken in een hele korte tijd. Kan je heel kort even uitleggen, wat is nou precies een verbinding maken? Hoe gaat dat in zijn werk? Nou, tijdens zo'n wedstrijd wil je natuurlijk... een wedstrijd duurt over het algemeen 24 of 48 uur, continu. En in die periode wil je natuurlijk zoveel mogelijk verbindingen maken. Dus het is essentieel om de tijd dat de verbinding duurt zo kort mogelijk te houden. En in feite wordt eigenlijk tijdens de verbinding alleen een sterkterapport uitgewisseld plus een volgnummer. En voor de PACC-contest, dat is dan de Nederlandse contest die één keer per jaar wordt georganiseerd, zijn dat provincieafkortingen. Ja, dus ZH Zuid-Holland, NH Noord-Holland. NB Noord-Brabant enzovoort. Ja. Nou zeg jij, de contest is een Nederlandse contest komend weekend, de PACC. Zijn er elk weekend wedstrijden, contesten? Nagenoeg elk weekend zijn er wedstrijden. Ik heb vandaag nog even gekeken en dit weekend waren er 3 of 4 verschillende contesten. Ja, en dan moet je dus naar een bepaald land proberen de mensen in dat land verbinding mee te maken. En bijvoorbeeld was dit weekend de Black Sea Contest. Die wordt dan georganiseerd door de landen rondom de Zwarte Zee. Ja. En dan is het de bedoeling om zoveel mogelijk van die stations te werken. Als je dan je log instuurt, dus je aantal verbindingen opstuurt naar de organisatie, dan kom je in ieder geval in de deelnemerslijst te staan. En misschien win je wel. Doe jij zelf ook mee trouwens met de PSCC volgende week? Ja, het is de bedoeling dat ik in de afdeling Den Bosch, waar ik al mijn hele radioleven lid van ben, om daar weer opnieuw te beginnen met de contest. We hebben dat in het verleden, hebben daar heel veel met de PACC-contest meegedaan. Uiteindelijk hadden we gebrek aan operators, zoals dat heet, en zijn we ermee gestopt. Maar er is weer een nieuw clubje opgestaan die het clubstation van de afdeling Den Bosch, PI4SHB, weer wil gaan activeren en dan met name in deze komende PACC-contest. Ik heb nog een anekdote. Oké. Komt een zendamateur bij de dokter. Zegt hij, mijn buurman heeft de laatste tijd zo'n hoofdpijn. En hij zegt dat ze van mijn zender komt. Zegt de dokter, daar weet ik wel wat op. Hier is een stuk aluminiumfolie. Vouw daar een grote hoed van en zet die de hele week op en zorg dat je buurman dat goed te zien krijgt. Kom daarna over een week bij mij terug. Dus die man komt na een week terug bij de dokter, zegt hij, nou mijn buurman heeft nog steeds hoofdpijn. En hij zegt dat het totaal onlogisch is dat hij hoofdpijn heeft en dat ik dan met een belachelijke hoed oploop. Waarop die dokter die zegt, houd die hoed nog een paar dagen op. En als de buurman dan opnieuw zegt dat het onlogisch is van die hoed, zeg hem dan dat dat net zo onlogisch is als dat hij hoofdpijn van uw zender zou krijgen.
Dit is Papa Alpha 0, Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag, 10 februari 2016. Dit is het bulletin van woensdag. Na de morsen in deze uitzending hebben we weer data. Speciaal voor Jurgen is dat net als gisteren 8 PSK 500 bij 750 hertz. Om hem de gelegenheid te geven met de instellingen te experimenteren is dat fragment wat langer dan gisteren. Na de data is er weer een klein plaatje in SSTV BW8. De afdeling Veron Centrum heeft een nieuwe locatie gevonden. Eerder werd al bekend dat de afdeling na tientallen jaren Fort de Gagel moet verlaten vanwege een andere bestemming van het bouwwerk. De afdeling heeft nu haar nieuwe honk in een pand dat ook in gebruik is bij scoutinggroep PK18. Dat is aan de Daalseweg in Utrecht-Zuilen. In het pand is ruimte voor een afsluitbare check. Verder is er gebruik van de bar voor clubavonden. Ook is beneden een grote ruimte die kan worden ingezet als vergader-, les- of verkoopruimte. Daarnaast is er nog een ruim lokaal dat kan worden gebruikt voor bijvoorbeeld contesten. Terwijl er ook voldoende ruimte is voor antennebouw en opslag van antennematerialen. De afdelingscentrum plant om voor langere tijd op deze locatie te blijven. De Nederlandse zender de Mighty KBC stopt mogelijk met haar korte golfuitzendingen. De uitzendingen zijn niet rendabel en er zijn onvoldoende adverteerders. Het station zoekt nu behalve nieuwe adverteerders ook sponsoren voor haar uitzendingen. Als dat niet lukt, stopt de Mighty KBC met haar korte golfuitzendingen. De uitzendingen op 1602 in de Middengolf en op DAB Plus blijven wel gewoon in de lucht. De website van het station is kbcradio.eu, kilobravocharlieradio.eu aan elkaar vast. En mocht je zelf willen adverteren of een sponsorbijdrage doen, stuur dan een mailtje aan themightykbc, zoals je het zegt, themightykbc@gmail.com. Het was al bekend dat er iets bij kwam en vandaag was het zover. PI3 UTR en PI2 NOS hebben er weer een ontvanger bij. Dit keer staan de extra oren voor de repeater in Coevorden. Het zuidoosten van Drenthe kampte al langere tijd met het probleem dat PI2 NOS niet goed bereikbaar was. Dit werd veroorzaakt door het plotselinge verdwijnen van onze ontvangstantenne in Hogesmilde. Als noodoplossing is in Hogesmilde daarom een antenne in gebruik die noodgedwongen binnen achter het raam staat aan de noordzijde van de toren. Alles behalve ideaal dus, zo schrijft hobbyscoop.nl. De ontvangers staan nu opgesteld bij de DMR repeater PI1CVD en dat staat voor Coevorden. De ontvanger van PI3 UTR heeft momenteel nog beperkt nut, zolang de zender van deze repeater op de Gerbrandytoren nog niet in de lucht is. Dat kan nog aanzienlijke tijd gaan duren. Overigens is de ontvanger voor PI2 NOS in Eindhoven sinds afgelopen weekend defect. De relaisgroep hoopt dat deze eind van deze week weer gerepareerd zal zijn. Zoals gewoonlijk is dit zonder garanties. Ook wil men onderzoeken waar het intermodulatieprobleem op deze ontvanger vandaan komt. Ja, en ik heb gisteren een kleine faux pas gemaakt door een artikel fout te citeren. De web-SDR-ontvanger die ik gisteren noemde blijkt niet een Nieuw-Zeelands, maar een Hongaars initiatief te zijn. Er zijn ook diverse Nederlandse amateurs met een web-SDR volgens dat systeem, bijvoorbeeld op 70 centimeter. Er is net als bij websdr.org een portalsite waar alle ontvangers op staan vermeld die op dat moment bereikbaar zijn. Van verschillende mensen hoor ik dat het systeem nog, zoals dat heet, in ontwikkeling is, maar het ziet er in elk geval niet heel gek uit. De portal is te vinden op sdr.hu, Sierra Delta Romeo. Hotel Uniform. Een APRS-ballon die is opgelaten in Texas is op weg naar Europa, zo melden verschillende bronnen. De ballon heeft als nummer Bravo Lima Tango, minteken 42.1 en gebruikt de amateurroepnaam Whiskey 5 Bravo Tango Romeo.11. Als zodanig is die ook op APRS te zien. Waarschijnlijk komt de ballon binnenkort bij de Franse kust aan, maar hij kan even zo goed in de buurt van Spanje of Nederland aankomen. De ballon werd afgelopen zondag 7 februari opgelaten en heeft een APRS-baken op 145.390, maar ik denk dat het 144.390 moet zijn, want dat is de Amerikaanse APRS-frequentie. In de buurt van Europa zou hij automatisch naar 144.800 moeten schakelen, maar bij satellieten gaat dat wel eens mis. De foto's van de zonde aan de ballon plus een video van de oplating van de ballon zijn te vinden op www.whiskey5alphacharlie.net/bravo421.html. Ik zal het nog een keer herhalen. www.whiskey5alphacharliemike.net/bravo421.html. Ja, en dan volgt nu de morse, daarna de data en de SSTV. Thank you.
Daily Minutes zijn dagelijks om 1900 uur te beluisteren op PI2NOS. En 's ochtends om 10:30. Verder zijn de uitzendingen onder andere te beluisteren op youtube.com/PA0ETE. Ken jij misschien PA5ROB? Bedoel je die gast uit Zaandam? Ja. Die vaak op de camping staat daar bij Apeldoorn. Jazeker. Die altijd op de camping 's avonds laat met de kat gaat wandelen? Inderdaad. Nee, die ken ik niet. Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag 11 februari 2016. Dit is de bulletin van donderdag. Om te beginnen allereerst een bericht dat Ron mij stuurde. Ron is luisteramateur en hij stuurt mij geregeld tips. Zo dadelijk om 11:45, dus echt direct na de uitzending van de Daily Minutes, kun je op 145-800 luisteren naar het ISS, het International Space Station. Astronaut Tim Peake heeft dan een gesprek met de Royal Masonic School for Girls in Rickmansworth in Engeland. Signalen van het ISS zijn doorgaans zeer sterk en op een gewone portofoon of op een scannertje te ontvangen. Ze kunnen echter vaak maar heel kort worden ontvangen, bijvoorbeeld 5 minuten of heel soms 20 minuten. Zo dadelijk dus, direct na deze uitzending om 19:11 op 145-800 MHz. Gebruik bij voorkeur een rondstraler met weinig versterking als je richtantenne geen elevatierotor heeft. Of gebruik inderdaad een portofoon op de eigen antenne en ga dan eventueel buiten staan. Speciaal voor de luisteraars naar de herhaling op vrijdagochtend volgt nu een minuut van hoe ik hier gisteravond astronaut Tim Peake op mijn heel simpele antenne en installatie binnenkreeg. Ik had helaas wat storing op de frequentie, vandaar de zachte interferentietoon. Papa Alpha 0 Echo Tango Echo. De data helemaal aan het eind van deze uitzending is vanavond als volgt. We beginnen met 8 PSK 1000 bij 1500 zonder Reed Solomon codes. Je moet dus handmatig in FLDigi invoeren 8 PSK 1000 bij 1500 Hz. FLDigi schakelt vervolgens wel automatisch om naar morse. Wat morse betreft zijn ik meerdere oplopende snelheden om te testen of FLDigi dan wel vanaf het begin goed meeschrijft. Aan het eind van de uitzending tenslotte een van de SSTV plaatjes die ik gisteren was vergeten. Met een onderwerp dat Lodewijk ondanks het formaat van de afbeelding zeker zal aanspreken. Wie denkt dat de morse telegrafie in de professionele wereld sinds de jaren 90 uitgerangeerd is, die heeft het mis. In nog zo'n 30% van de landen wereldwijd is morse bijvoorbeeld bij defensie in die landen nog in enige mate in gebruik. Vaak zijn dat landen in wat wij noemen de derde wereld, maar bijvoorbeeld defensie in China gebruikt ook nog steeds morse. Een land waar je dat niet zou verwachten omdat ze morse inderdaad sinds de jaren 90 niet meer gebruikt lijken te hebben, is de Verenigde Staten. De US Navy, de marine van de VS, zet echter sinds enige tijd morse telegrafie in. Om die reden leert een deel van de studenten aan de Center for Information Dominance in Pensacola, Florida, dus jaarlijks morse. Het betreft die studenten die zich specialiseren in allerlei vormen van cryptografie. En behalve het omgaan met computersystemen hiervoor, leren ze dus ook om morse op te nemen op het gehoor. Morsecode blijft een niet dure en efficiënte manier van communiceren voor nog steeds heel veel landen wereldwijd, zo stelt Tony Gonzalez, hoofd van het betreffende leerprogramma in Pensacola. Wouter ON3 Whisky Oscar Oscar heeft op ham-dmr.be een presentatie geplaatst over Brandmeister. De nieuwe functies van het Brandmeisternetwerk zijn niet altijd even duidelijk voor iedere radioamateur, zo schrijft Wouter. Daar waar er vroeger maar 2 gespreksgroepen leken te zijn, is het aantal plots geëxplodeerd. En hoe gebruik je ze? Hoe kun je verbindingen maken met het buitenland? En hoe bereik je iemand die in een andere regio zit? Ik heb geprobeerd om met onderstaande presentatie via voorbeelden alle scenario's uit te leggen. Zo schrijft ON3 WOO. De presentatie kan in pdf-vorm worden gedownload van de site ham-dmr.be.
In India kwam afgelopen zaterdag een buschauffeur om het leven door de inslag van een vallende meteoriet. 3 andere mensen raakten gewond. Dit melden verschillende sites, waaronder TheRegister.com, op gezag van media in India. De meteoriet kwam neer bij de plaats Natrampali in Tamil Nadu en veroorzaakte daarbij een grote explosie. Op de plek van de inslag bevond zich een flinke krater en in de omgeving sneuvelden alle ramen van gebouwen en voertuigen. De buschauffeur, die op dat moment niet aan het werk was, liep langs het gebouw waar in de nabijheid ook de meteoriet neerkwam. De politie liet eerst een ploeg van de explosieve opruimingsdienst langskomen. Het gebied is in het verleden getroffen door geweld, maar die konden niets vinden. De meteoriet is inmiddels wel aangetroffen. In januari kwam in hetzelfde gebied ook een meteoriet neer, toen echter zonder schade te veroorzaken. De Oostenrijkse amateurvereniging EUVSV houdt er vanaf halverwege maart een morsencursus voor beginners op de 80 meterband of in de 80 meterband. Nou gaat lekker. De cursus zal met de precieze frequentie per keer worden bekendgemaakt in het DX-cluster door Gerhard OE6RDD. Gerhard is muziekpedagoog en oprichter van de CW-school in Graz. De cursus gaat vanaf het begin uit van het leren van seinen met een pedal. Meer informatie over de cursus is te vinden op de QRZ.com pagina van Oscar Echo 6 Romeo Delta Delta. Oscar Echo 6 Romeo Delta Delta. De weerballon uit Texas, die we eerder al noemden, heeft Europa dus inmiddels bereikt. Gisteren rond 1800 uur werd een signaal van de ballon opgevangen, terwijl hij volgens zijn APRS-signaal net voor de kust bij Santiago de Compostela dreef, voor de kust van Spanje dus, net boven Portugal. De ballon werd zoals gezegd op 7 februari, afgelopen zondag dus, over Texas losgelaten. Volgens het antennebureau had Nederland op 31 januari 40.328 antennes voor mobiele telecommunicatie. De meeste antennes, 13.797, zijn voor UMTS. Een bijna even groot aantal, 13.354, is voor LTE. 8704 antennes zijn voor GSM rond 900 MHz. En 4473 antennes voor GSM op 1800 MHz. Er kwamen in januari 369 antenne-installaties bij. Dat wil zeggen, in getal kwamen die erbij. Dat waren er 25 voor UMTS, 43 voor GSM 900, 304 voor LTE. En voor UMTS verdwenen er 3 antenne-installaties. Deze maandelijkse overzichten van de aantallen antennes zijn ook te vinden op www.antennebureau.nl. Ik heb het al eerder genoemd, maar morgen, vrijdag dus, begint de Hamcation-beurs in Florida, die tot en met zondag zal duren. En zondag is er de Fox O-ring 80 meter jacht nabij Amersfoort, die we ook al eerder hebben genoemd. En tenslotte worden er morgen, vrijdag dus, 3 Japanse satellieten gelanceerd met amateurpayloads. Chubusat 2, Chubusat 3 en Horyu 4. Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag, 12 februari 2016. Dit is het bulletin van vrijdag. Voor wat betreft de data vandaag, na de morse is er alleen een SSTV-plaatje in BW12. I think the biggest inspiration to travel in space was probably a NASA astronaut, Bruce McCandless, as I saw him do his untethered spacewalk from the Space Shuttle Bay, and I just thought that was an amazing feat. Over. That's a great question. They're very, but I think up here you do feel more isolated.
Dit was een heel kort stukje van hoe astronaut Tim Peake gisteren vanuit het ISS hier bij mij op mijn beperkte antennes te horen was. Ik heb veel reacties op het onderwerp gehad. Gisteren hebben door de uitzending ook redelijk wat mensen meegeluisterd. En andere mensen hebben door de aankondiging van gisteren het ISS met het blote oog kunnen waarnemen. Mede door het heldere weer van gisteren. Opeens volgen de ontwikkelingen elkaar weer snel op, zo schrijft hobbyscoop.nl. En dat klopt. Eerder afgelopen week kwam er al voor beide repeaters PI3 UTR en PI2 NOS een ontvanger in Koevoorde bij. Vandaag is de defecte ontvanger in Eindhoven vervangen door een werkend exemplaar. En verder is er voor Breda een ontvanger voor zowel PI3 UTR als voor PI2 NOS bijgeplaatst. Ook de ontvangstlocatie in Eindhoven heeft voor beide repeaters een ontvanger. De ontwikkelingen gingen de afgelopen periode wel door, maar de groep had de handen vol aan de herbouw op de Gerbrandi-toren. Daarnaast was men volgens het artikel op de site eind vorig jaar ook door het voorraadje ontvangers heen dat er eerder gemaakt was. Momenteel heeft PI2 NOS alleen in Limburg en Twente nog een onvoldoende dekking. In Eindhoven is er trouwens nog sprake van een lastig technisch probleem. Eerder was er sprake van intermodulatie van lokale stations die niet op het relais zelf werkten, maar die wel hoorbaar waren. De signalen zaten op de ingang van PI2 EHV, de nabijgelegen Eindhovense repeater. Om die reden heeft de groep de ontvanger verhuisd van de plaats Tongelre naar Eindhoven-Krooi. Het probleem blijkt in Krooi echter nog veel groter te zijn. De menging vindt nu plaats met de uitgang van PI2 NOS, die vanaf IJsselstein in Eindhoven nog uitzonderlijk sterk blijkt door te komen. De groep zal op korte termijn in Eindhoven een extra filter bijplaatsen. Tot die tijd moet in Eindhoven een CTCSS-toon gebruikt worden van 88,5 Hz. Vandaag is de consultatie digitale ethertelevisie van start gegaan. Op 31 januari 2017 loopt namelijk de vergunning voor commerciële digitale ethertelevisie af. De minister van Economische Zaken is voornemens om deze vergunning via een veiling opnieuw ter beschikking te stellen aan de markt. Via de openbare voorbereidingsprocedures wordt het bekendmakingsbesluit en de wijziging van het Nationaal Frequentieplan voorbereid. Het ontwerp bekendmakingsbesluit regelt dat de vergunning voor commerciële digitale ethertelevisie wordt geveild en geeft tevens aan welke rechten en plichten de nieuwe vergunninghouder heeft. De wijziging van het Nationaal Frequentieplan schrapt de verplichting om de techniek DVB-T te gebruiken. Daarnaast wordt de ontwerpveilingsregeling geconsulteerd. De consultatie duurt tot en met 24 maart 2016 en vindt primair plaats via internet. Ook kan een schriftelijke reactie worden ingediend. Zie hiervoor het bericht in de Staatscourant. Linkjes daarvoor staan op agentschaptelecom.nl. Gedurende de consultatieperiode kunnen marktpartijen de ontwerpbesluiten downloaden via de website. Ook kunnen de ontwerpbesluiten worden ingezien bij het ministerie van Economische Zaken en bij Agentschap Telecom. Een andere consultatie loopt dit weekend af. Het gaat hierbij om nieuw beleid voor de Middengolf, waar we al eerder over berichten. De overheid stopt met het uitgeven van vergunningen voor groot vermogen voor de Middengolf. En dat opent de mogelijkheid voor vergunningen met een lokaal tot zeer lokaal bereik. Deze consultatie kan tot 15 februari worden becommentarieerd. Dat is dus komend weekend. Een linkje waar dat kan is te vinden op www.panelete.nl. En dat is dus voor diegenen die hun stem nog willen laten horen bij deze kleinschalige omroepplannen voor bezetting van de Middengolf. Ja, nog meer middengolfnieuws. Afgelopen dinsdag 9 februari is er een lange afstandsrecord gevestigd op 600 meter. Dat is de 472 kHz amateurband. Het betreft een verbinding tussen VK3 ELV in Noordwest Victoria in Australië en W2 XPQ in Wasilla, Alaska. De overbrugde afstand door middel van Whisper is meer dan 12.000 kilometer. Dat is dus een frequentie zo'n 80 kHz onder de oude frequentie van Radio Veronica op 538 meter. Dit om het even in zijn perspectief te plaatsen. Bij D-Star is de zogenaamde hotspot een ingeburgerd verschijnsel. Een hotspot is een repeater die de signalen niet lokaal relayeert, maar alleen naar internet doorstuurt. Bij D-Star gebeurt dat naar de verschillende netwerken voor die modus. Bij DMR wordt er hard gewerkt om dit ook mogelijk te maken, maar bij System Fusion bestaat die mogelijkheid al. Zo is in het Verenigd Koninkrijk net een nieuwe vergunning voor zo'n hotspot of gateway uitgegeven op 431.075 in Putsey in West Yorkshire. De hotspot verzorgt het gebied rond Leeds en Bradford. Roepnaam van de System Fusion hotspot is Mike Bravo 6 India Lima Echo en hij staat op 200 meter hoogte met een gevouwen dipool en 5 watt uitgangsvermogen. In Nederland zijn er de nodige problemen rond de System Fusion repeaters. Ook de afgelopen weken speelde dat op verschillende plekken. Ik ken overigens niet precies de aard van die problemen, maar hopelijk wordt daar snel een oplossing voor gevonden. De situatie lijkt vanuit de verte een beetje op de begintijd van D-Star. En het is toch eigenlijk best wel raar dat er in Nederland maar zeer beperkt met Fusion kan worden gewerkt, terwijl het systeem in meerdere omliggende landen juist zeer floreert. Vanavond tenslotte weer de lange uitzending van PA00 Nieuws vanaf 10:30 op PI3 UTR. Volgt nu de mossen en het SSTV-plaatje.
Ken jij misschien PA5ROB? Bedoel je die gast uit Zaandam? Ja. Die vaak op de camping staat daar bij Apeldoorn. Jazeker. Die altijd op de camping 's avonds laat met de kat gaat wandelen? Inderdaad. Nee, die ken ik niet. CQ, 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 calling all radio amateurs and shortwave listeners, this is GB2RS, the news broadcasting service of the Radio Society of Great Britain. It comes to you from G4NJ8 in Nottingham. You can find the text on the RSGB's own web page. Good morning, this is GB2RS News. It's Sunday the 14th of February 2016. Here are the main news headlines. First school ham TV ISS link, thinking day next weekend, new 472 kHz distance record set. The UK ARIS team achieved a world first at the Royal Masonic School for Girls Rickmansworth on Thursday by receiving live ATV video from the ISS during the contact. Using the Ham TV transmitter, which has recently been commissioned on board the ISS, Tim Peake was the first astronaut to use this equipment during a two-way school's contact. The next UK school's contact will be with Oasis Academy in North Bristol on Friday the 19th of February. The 10-minute window opens at 14:23 UTC. Students there have already completed a build-a-thon thanks to Shirehampton ARC and are looking forward to the actual contact. After that, the City of Norwich schools have a contact scheduled between the 22nd and the 28th of Feb. The exact dates and times are only notified by NASA about 10 days beforehand, but will be publicised via GB2RS, the RSGB website, and social media once it's available. All school contact transmissions from the ISS can be heard on the usual downlink frequency of 145.8 MHz. World Thinking Day will take place on the 20th and 21st of February. This is when members of Girl Guiding use amateur radio to try to contact other members throughout the world as part of the celebrations of their founders' birthdays. For further details and to add your station to the list of participants, go to www.guides-on-the-air.co.uk or contact Liz M0ACL via m0acl@guides-on-the-air.co.uk. If you hear Thinking Day stations on the air, please give them a call. Tuesday the 9th of February saw a new record set for the longest DX on the new 600-metre band. WSPR was used by Phil Dwyer, VK3ELV, and Lawrence Howell, KL7L, the latter operating as WE2XPQ. The contact from Victoria in Australia to Alaska in the US is the first ever between VK3 and KL7 on the 472 kHz band. KL7L also reported a 136 kHz opening to Japan at the same time. Stuart M0SGS has been granted an NOV to operate a Simplex Fusion C4FM digital voice gateway call sign MB6ILE on 431.075 MHz. The gateway is located in Pudsey, West Yorkshire, and serves the Leeds and Bradford area. Transmission is via a 70 cm folded dipole at about 630 ft ASL with a 5-watt output. The system went live on the 6th of February and can be accessed via any C4FM Fusion enabled radio. Details of operating times, updates and how to connect can be found on www.m0sgs.co.uk. The latest RSGB band plans have now been finalised. They cover all 29 UK amateur bands from 136 kHz to 250 GHz, including the special 146 MHz band that is only available to by notice of variation to full licence holders. The band plans are available on the RSGB website. They also appear in the March edition of Radcom, which should start arriving with members on Wednesday this week. Note to details of rallies and events in the coming week. Today the 14th, the UK All-Star Radioactive Fair will be held at the Civic Hall, Nantwich in Cheshire, CW55DG. The venue is well served by public transport, has free car parking and disabled facilities.
Doors open 10:30 a.m. Admission is £4. There'll be trade stands, bring and buy, RSGB bookstall and catering facilities. More from Roger Neves, M0ROJ, on 0774-761-8131. Also today, the Harwell Radio and Electronic Rally takes place at Didcot Leisure Centre, Mearland Road, Didcot in Oxfordshire, OX118AY. The venue has free car parking, disabled facilities, a licensed bar and catering. The talking station will be on 145.550 MHz. Doors open 9:45 to 10 a.m. and admission is £3, with under 12s free. There'll be trade stands, a flea market and a special interest group, or special interest groups, plural. Details from Anne, G8NVI, on 01235 816 379. There are no rallies in the diary for next weekend. On the 28th, two rallies will take place. These are the Raynham Radio Rally and Pencoed Tabletop Sale. More on those next week. If you have any rally or event information you'd like to appear in future editions of GB2RS News, Radcom, and on the RSGB website, please email details to radcom@rsgb.org.uk. Now for the DX News, compiled from 425 DX News and other sources, Masato JA0RQV will be active as 6Yankee5 stroke callsign, mainly from his hotel in Kingston, Jamaica, NA097, starting on the 21st of February until the 17th of April. Activity will be mostly on the weekend and spare time. He'll work on the 10 to 160 metre bands using CW and SSB, QSL M0OXO, using ORQS or Logbook of the World. Vim ON6DX is visiting Togo in West Africa. He's going to be reactivating his 5 Victor 7TH call sign until the 22nd of February. He'll be active on 40 metres to 6 metres CW SSB and RTTY, QSL home call. Members of the Radio Club or Radio Club Argentino will be on the air from Carlini base in the South Shetland Islands during the last few weeks of February. They'll be signing LU1ZI and the IOTA reference number is AN010. Members of the Italian de-expedition team will be active as 3XY1T from the Los Islands, that's LOS, AF051, between the 15th of Feb and the 4th of March. Mark K0MDJ is on the air as 9 Hotel 3 Delta Japan until the 1st of June whilst on a business trip to Malta. Activity in his spare time using mostly SSB on 17 metres. Malta is EU023, QSL to home call. Now for contest news, the first of this year's CQ Worldwide Worked All Prefix contests is RTTY, which is held for the entire 48 hours of this weekend, ending at 23:59 on the 14th. There are too many categories to list, so please check the contest website, www.cqwpx.com. Using 3.5 to 28 megs bands, the exchange is signal report and serial number. Another contest this weekend with numerous categories is the PACC, a Dutch contest. It's CW and SSB event, ends its 24-hour run at 1200 UTC today, the 14th. Using 1.8 to 28 megs bands, the exchange is signal report, serial number and Dutch stations send their province code too. On Tuesday, the 1.3 gigs UK activity contest takes place from 2000 to 2230 UTC. Using all modes, the exchange is the usual signal report, serial number and locator. On Thursday, it's the CW leg of the 80-metre club championships, running from 2000 to 2130 UTC. The exchange is signal report and serial number. The second 48-hour contest is the ARRL International DX, on the weekend of the 20th and 21st. Work the US, contiguous 48 states and Canada only, giving them a signal report in your transmit power. US and Canadian stations will give you a signal report and their state and province code. This is the CW leg of the event. The SSB leg takes place next month. Now for the Friday propagation report compiled by G0KYA
G4BAO and G3YLA. This past week saw an increase in the solar flux index, helped along by a gaggle of sunspots. The SFI hovered around 117 midweek, which, when coupled with relatively settled geomagnetic conditions, brought some life to the upper HF bands. Andy M0NKR reported working Japan on 20 metres from his car at lunchtime using a monoband whip and 150 watts. Australia has also put in an appearance on 10 metres at times. Next week, NOAA predicts the solar flux index will be around 110 to 115, with generally settled geomagnetic conditions. There is the chance of unsettled conditions later in the week, with a K index predicted to hit 4 on Thursday and or Friday. This is due to a high-speed solar wind stream from a recurring coronal hole, so the message is get your DXing efforts in earlier in the week. The critical frequency as measured by the Chilton ionosonde was 8.6 megs at noon on Wednesday the 10th. This translates to an estimated maximum usable frequency of 31 MHz over a 3,000 km path and explains why DX was to be found on 10 meters. It may be worthwhile keeping an eye on 28 megs this week to see if the good conditions continue. Now for VHF and up, it's been a poor winter overall for Tropo, and there are few glimmers of hope in the coming week. After we've shunted the cold wintry weather into the continent, indications are that it will be Monday when a ridge of high pressure moves into Ireland and western Britain. This will migrate eastwards across the country, being replaced by low pressure again from Thursday onwards. This means we may have a midweek opportunity to get some marginal Tropo enhancement on the VHF and UHF bands before it fades away again. This is not a particularly strong ridge and it's unlikely to bring widespread good conditions. The best Tropo prospects are reserved for the eastern Mediterranean, around Cyprus and Crete, and also from Portugal to the Azores and Canaries. There's still no respite from the annual dip in meteor rates, so early morning continues to be the best time for random meteor scatter operation. The moon declination increases all next week, reaching maximum on Thursday, so long moon windows with associated low losses means it's a good week for Earth-Moon-Earth operation. If you aren't equipped for EME, or Oscar Zero as the moon is sometimes called, artificial satellite DX is always available. Maybe take this slow week as an excuse to try satellite operation. And that's it for this week from the propagation team, and that's it from me also until next week. This is the rain report. In the early to mid-60s, the Swan Company was a mainstay in ham radio, with the release of single sideband, monoband transceivers like the SW120, 140, and 175, followed by multiband transceivers like the 240, 350, and 400. In 1966, Swan released the SW500, which was very similar to its predecessor, the 350. In fact, the finals, a pair of 6HF5 sweep tubes, were identical. However, the 350 was rated at 350 watts PEP, peak envelope power, and the 500 was rated for 500 watts. I asked Swan and Atlas founder Herb Johnson, W6QJI, why. We learned that we could run more power to the tubes. We increased the voltage that we ran on the finals, and that's how we were able to rate it for 500. Why would I buy a 500 if I had a 350 already? What was the advantage be? You've got a noise limiter, utilities to plug in a box unit on the back, and also a socket to plug in auxiliary VFO if you wanted that option, sideband selection. Now, this was before Vox and the second VFO became standard, which they did some years later. Now, the Collins had Vox immediately. Why didn't the Swan? I didn't like Vox operation myself. And I started finding out that if you explained to somebody that you didn't have Vox, they would usually say, oh, okay, I'll turn off my Vox then because I really don't like it anyway. Everybody else put Vox in automatically, starting with Collins. The Drake had Vox, National. Later on, the company called Galaxy, Leo Meyerson. And nobody really knew how many people would pay extra for the Vox except us. Was his kit any competition to you? No, because it was usually a kit. They always had a hard time competing with commercially made equipment. It had very little trade-in value.
You came out with Swan 500, then what? Then there was a 500C, the 500CX. They were all relatively minor changes. They were not really made to try to sucker guys into buying a different model, just making little improvements and then trying to identify them. But there were a lot of people who, as soon as the next model comes out, they want to rush in and trade in for the newest model. After the Swan 500 came out, then what? About that time, the business had grown to where we had 160 employees. We reached that point about 1967. A lot of responsibility and demand on time. And the idea of merging with somebody else came up, local stockbroker in Oceanside, who I'd befriended. We talked about the possibility of merging. He started looking around for possible mergers. In the early days of merging, it hadn't really started at that time. We talked to people as big as Bendix, down to many smaller companies. Finally, we got acquainted with Cubic in San Diego, an electronics firm. They got interested in the idea, so we became their first acquisition. What year was that? 1968. What did it mean to have them as an acquisition? Well, it gave me a chance to get away sailing more often. Did you still have say in company policy? Were you still running it more or less? Yes, it was a subsidiary of Cubic, meaning that it was still its own corporation, had its own board of directors. But you were no longer the owner. Yeah, that's it. I traded stock in Cubic for the ownership of Swan. Yet I was still the CEO of Swan subsidiary, sat on the board of Cubic for 5 years. Until 73? Yeah. Why did you finally leave altogether? Well, when you've sold a company, there comes a time when it feels as though it's time to move on and do something else. What equipment did Cubic come out with under the Swan label from 68 to 73? There was a 700CX and a 750CW. The last product I designed for Swan was called the Swan 600. There was an R and a T. They were separate. Did you design the 270 Signet? Yes. It originally was a 260 that came out in 1970. What was different about that radio? It had a single tube in the final and contained its own AC and DC power supply. Wasn't that the first radio that you could operate off 12 volts? You know, I hadn't really thought about that before, but I believe that's true. As I recall, one of the drawbacks about it was that it covered the entire 10-meter band on one mechanical band. Yeah, it made it a little bit tight for tuning on 10 meters. One of the comments Swan users made was that there was always a problem with suppressing the carrier. Was that a problem with the actual operator, him or herself, or was there a real problem in trying to get rid of that carrier? It was no problem except cockpit trouble. There was a balance control right on the front panel, and you just simply null the carrier. Some of the problems that get passed along on the ham bands are like phantoms. Self-appointed experts who like to criticize and find fault, and then you check into it, you don't find any substance. Well, in 1973, you left, but you reappeared later on with a company called Atlas. Tell me the story about that. Well, that company started production in 74. Well, actually, in 73, because we delivered the first radios in January of 74. And they were all solid state. Worked with a New Zealander named Les Earnshaw, who had come to this country and started Southcom International in Escondido, California, just over the hill. Les and I had become friends, and he suggested that I ought to build a solid-state transceiver similar to the Manpack radio, military-type radio that he had designed and was starting into production. In the process, we made it tunable rather than channelized and made it so it would tune 20, 40, 80, and 160. That was called the Model 180. 180 was the PEP input power to the first model, and that was introduced in January of 74. By that time, of course, Yaesu and Kenwood had come into the market. What did you hope to gain by adding yet another transceiver to the market that was already fairly congested? Well, the Atlas radio, that when we first came out with that, it was the only solid-state radio on the market. 100%.
Yes, entirely solid state. How well did that radio sell? Well, in the course of 5 years, he turned out 23,000. From 74 to 79? Yeah. And then what happened? Well, then the pressure of Japanese imports, who targeted our little amateur radio market, decided they're going to take it over. At least that's the result of what they did. I don't blame the Japanese, I blame our own government for allowing things like that to happen. But during 1 year, the year 1980, they took Drake, Swan, Cubic, Atlas, and also Collins off the market. All four of them. You're listening to a retrospective about the Swan and Atlas radio companies with their founder, Herb Johnson, W6 QJI. I'll include this interview in a moment. This is the Rain Report. You're listening to The Rain Report from www.therainreport.com. What would you have liked to have seen the government do? Well, there's a purpose for having a tariff. That purpose is to establish a level trading field. If you're trading with another country, it should be an even trade. If it's not even, which means there's a deficit on one side or the other, you've got to adjust that. And our government has failed to do that. They've allowed the Japanese to move into our electronic market, television, VCRs, all of that, automobiles, and come in with what just simply unfair trade. But isn't that the price we pay for having a free enterprise and a capitalistic system? Yeah, but there's got to be some kind of protection against a country like Japan who doesn't like to trade fairly. They want everything in their favor. I don't really have the answer. I know a lot of people defend the system the way it is, but there are now millions of jobs that have left this country. If we don't keep industry in this country, our standard of living will disappear. So, of course, part of the reason millions of jobs have left this country is because labor is cheaper south of the border and companies are taking labor and jobs out of the country. So that is the government's fault, but it's not free enterprise or capitalistic system's fault. Well, the only way I know to control it is for the government to have certain regulations on what can take place. People in Mexico have been smarter than us. For years, you have not been allowed to export into Mexico anything if there's already a company in Mexico that's making that product. The Japanese do the same thing. They won't let our rice farmers sell rice to Japan. Instead, their own people have to buy rice from the Japanese rice farmers, and they're paying five times the world prices for rice. But if we retaliate with tariffs, won't they do the same? Probably so. So it's a no-win situation. Yeah, I don't know the answer, except I only know that when we looked at Japanese radios in 1979 and by coincidence learned that Drake had done exactly the same thing, came up with the same conclusion, we would meet at conventions and talk about this. The selling price of a Kenwood or a Yaesu was lower than what our cost of material would be to build the same product. My only question I can ask people who love to go and buy Japanese products is, what should the American company do? You have now revived Atlas, but the playing field isn't any more level than it was, is it? Yeah, I had to start with nothing, just like I did when I started Swan. So I've had to find people who could invest a little money in the new Atlas. They're very hard to find. I'm not certain yet that I can success of it. But why now? Because I think the American people are waking up. There's tremendous pressure against imported products now. I sense from all the many phone calls I get, that's why I have to have an answering machine on the business phone. You and I are talking on the house phone. Phone rings every day with 20 to up to 30 calls every day from people who want information on the new radio. And almost everyone has a little tag on before they hang up. So sure glad to see an American company getting back into the market. If hams are cheap, as they notoriously have been traditionally, you're in for a tough battle. To me, it seems like a very short-sighted way to look at it. Because of the number of the millions of jobs that have been lost to products coming in from other countries, particularly from Japan. I believe in fair trade, but I don't believe in unfair trade. An unfair trade is when it's tilted so that there's a big deficit
We've been running a deficit with Japan over $400 billion in the past 10 years. And what do they do with all the U.S. dollars that they collect? They come over here and buy our property. And they're doing it with our money. To me, that's the craziest thing in the world. They also take the dollars they get from the United States and send their lobbyists to Washington to lobby for things that are good for Japan. They fill up the pockets of the politicians, vote certain ways. But I think that also applies to our own domestic business as well as international business of other countries. So Japan is not unique in that respect. No, that's true, but I think they're experts at it. Of course, one can argue that it's our fault because we helped rebuild after we dropped the bomb on them. So while you may have a government that's not playing fair on their behalf, they just learned very well how to play the game. I have a lot of respect for the Japanese intelligence. They're smart people. Have you ever found any of them snooping around trying to get ideas or get secrets from what you were doing? Oh, I could tell when the Yaesus first started coming over here, they looked definitely, they had a relationship with the Swan transceiver, the TV sweep tubes for one thing like we'd been doing, and the schematics were very similar to begin with. So I think we've covered it pretty well. Swan was around from 59 till 68. Cubic took Swan over in 68. Cubic then phased out of ham radio entirely 12 years later in 1980. Well, I apologize for getting a little too much off the subject because of what happened to my company, so I have an axe to grind. I'm sure you're not alone. And now a postscript to the Swan Atlas retrospective that I produced for the Rain Report in 1993. Unfortunately, we're having to end this retrospective on a negative note. This from atlas.wireless.org. In 1995, a revived Atlas Radio promised to produce a new generation Atlas 400X and even collected deposits and full payments for radios it ultimately failed to deliver, or which failed to meet expectations. Johnson conceded in 1996 that he had, quote, wandered into a mire of technical problems, unquote, in trying to design a new Atlas HF rig. He said he personally lost thousands of dollars on the revived Atlas radio venture, and estimated as many as 250 hams had made deposits, while only a few ever saw their money again. Many hams complained to the ARRL, and a few sought legal action against Atlas Radio. Other hams who invested in Atlas Radio also were left in the cold. In 1995, a company called OM Radio struck a deal to take over Atlas Radio's assets and manage the company. OM Radio also operated an Atlas Radio repair service and even promised to make good on delivering the new transceiver. But nothing ever came of the effort. Herb Johnson died in the year 2000. That from atlas.wireless.org. This has been part two of the Swan Atlas story. A retrospective with Herb Johnson, W6QKI, of Cardiff, California, founder of both the Swan and Atlas radio companies. For the Rain Report, I'm Hap Holly, KC9RP in Chicago. The Rain Report is copyright 1990-2016 Rain. All rights reserved. 73 from the Radio Amateur Information Network. www.therainreport.com. Schönen guten Abend, liebe YLs, XYLs, SWLs und OM. Hier ist Delta Foxtrot 0 Lima Oscar, die Clubstation der Redaktion Ostsee-Rundspruch. Am Mikrofon ist DL9LBG. Ihr hört den Ostsee-Rundspruch mit der laufenden Nummer 92 für die sechste Kalenderwoche 2016. Im Ostsee-Rundspruch hört ihr Meldungen, Tipps und Hinweise aus den DAR-10-Norddistrikten für die Ostsee-Region Ostholstein, Lübecker Bucht und Nordwest-Mecklenburg. Die Redaktion hat Michael, DL9LBG in Lütjenburg an der Ostsee und der
ist hier für euch auch am Mikrofon, der Rundspruchstation Delta Foxtrot 0 Lima Oscar. Diese Sendung wird am kommenden Mittwochabend im Programm von SAT Zentrale, das Radio, direkt im Anschluss von Radio DHRC noch einmal gesendet. In dieser Woche senden wir wieder nur am Sonntag, am Valentinstag, am 14. Februar, und zwar auf der 80 Meter Frequenz 3620 Kilohertz plus minus QRM, da das Bunksberg Relais DB0PC auf 439,100 MHz nach wie vor außer Betrieb ist. Deshalb entfällt auch in dieser Woche die Freitagssendung. In den Niederlanden sind wir heute Abend wieder im internationalen Amateurfunkmagazin Papa Alpha 00 News zu hören auf dem Relais PI3 UTR auf 145,575 MHz werden der Ostsee und auch der Deutschlandrundspruch landesweit ausgestrahlt. PI3 UTR ist das höchstgelegene Relais in Papa Alpha und befindet sich auf dem Gerbrandi-Turm in Eichselstein in der Nähe von Utrecht. Wir begrüßen auch heute wieder insbesondere die Hörer in den niederländischen Überseegebieten in der Karibik und in Kanada, die uns via Echolink auf PI3 UTR zuhören. Wir beginnen wie immer mit dem Kalendarium. Heute ist der 43. Tag des Jahres, noch 323 Tage bis Jahresende. Namenstag haben heute Benedikt, Eulalia und Gregor. Sonnenaufgang über der Lübecker Bucht war heute Morgen um 7.45 Uhr der mitteleuropäischen Zeit. Sonnenuntergang heute Nachmittag war um 17.18 Uhr MEZ. Somit war der heutige Tag 9 Stunden und 33 Minuten lang. Die Themenübersicht im Ostsee-Rundspruch. Wir schauen zunächst nach Mecklenburg-Vorpommern. Rückblick auf den Funk- und Technikflohmarkt in Rostock am vergangenen Sonntag. Dann gibt es demnächst eine Nachtfuchsjagd im Tankstädter Forst in der Nähe von Norderstedt am 5. März. Dann habe ich einen Bericht vorliegen von der Jahreshauptversammlung des Ortsverbandes Westensee, Mike 33. Die Mittelwellensendeanlage von RTL wurde am 11. Februar demontiert. Dann habe ich wieder einige regionale VHF-UHF-Konteste im Ostseeraum für euch zusammengestellt. Dann gibt's die Vorhersage der UKW-Bedingungen bei uns in der Ostseeregion und daran anschließend wie immer den aktuellen Deutschland-Rundspruch dieser Woche von den Kollegen der Redaktion CQDL. Zum ersten Thema im Ostsee-Rundspruch. Rückblick auf den Funk- und Technikflohmarkt in Rostock am vergangenen Sonntag. Am letzten Sonntag fand der 5. Funk- und Technikflohmarkt im ehemaligen Schifffahrtsmuseum Rostock statt. Thomas, Delta Foxtrot 6 Hotel Tango und die Sozietät Rostock Maritim luden ein und fast 20 Aussteller und mehr als 250 Gäste folgten der Einladung. Auf zwei Etagen wurden Funkgeräte, Computer, alte Radios, Morsetasten und jede Menge Kleinteile angeboten. Auf rund 60 Meter Standlänge konnte man in Ruhe aussuchen, was man unbedingt braucht. Die Händler kamen nicht nur aus Rostock, sondern zum Beispiel auch aus Berlin und aus Bremen. Selbst OM, die erstrangig zum Leutetreffen nach Rostock fuhren, kehrten mit seltenen oder lange gesuchten Exponaten vom Funkflohmarkt zurück. Wie Thomas DF6HT vom Veranstalterteam mitteilt, wird es auch im nächsten Jahr im Februar wieder den Funkflohmarkt im ehemaligen Schifffahrtsmuseum in Rostock geben. Nachtfuchsjagd im Tankstädter Forst am 5. März. Der DRRC-Ortsverband Norderstedt, Echo 12, veranstaltet auch in diesem Jahr wieder eine 80 Meter Nachtfuchsjagd. Sie findet statt am Sonnabend, den 5. März 2016, ab 18 Uhr im Tankstädter Forst des Staatsforstes Ranzau nahe Norderstedt. Wie in den vergangenen Jahren sind wieder drei im Gelände versteckte 80 Meter Sender zu finden. Treffpunkt ist der nördliche Parkplatz am Glashütter Weg. Er ist zu erreichen über die Autobahn A7, Ausfahrt Hamburg-Schnelsen-Nord. Von dort fahrt ihr dann weiter auf der Bundesstraße 432 Richtung Norderstedt. Die Wegbeschreibung, Kartenmaterial und weitere Informationen könnt ihr auf der Webseite von Klaus, dl5hck.drc.de oder auf der Webseite des DRRC-Distriktes Hamburg nachlesen. Alle Fuchsjägerinnen und Fuchsjäger sind herzlich eingeladen. Bei dieser Fuchsjagd stehen einige 80 Meter Peilempfänger zum Ausleihen zur Verfügung. Das teilt Klaus DL5HCK mit. Bericht von der Jahreshauptversammlung des Ortsverbandes Westensee, Mike 33. Wie wir im Ostseerundspruch der vergangenen Woche ankündigten, fand am Mittwoch dieser Woche
Das war der 10. Februar, die Jahreshauptversammlung des DARC-Ortsverbandes Westensee, Mike 33 statt, bei der auch Vorstandswahlen anstanden. Der OVV Tobias, DG3 LV, konnte rund 78% aller OV-Mitglieder begrüßen, dazu noch den stellvertretenden Distriktsvorsitzenden Herbert, Delta Juliet 5 Hotel November, drei Distriktsreferenten sowie die Ortsverbandsvorsitzenden von Neumünster und Nordorf sowie einige Gäste. Nach den Vorstandsberichten führte der Wahlleiter Volke, Delta Delta 9 Lima Sierra, die Wahl durch. Alle Kandidaten wurden mit 100% Zustimmung in ihren Ämtern bestätigt. OVV Tobias, Delta Golf 3 Lima Victor, Stellvertreter Dieter, Delta Charlie 5 Bravo Tango, Kassenwart Werner, Delta Juliet 4 Lima Quebec und QSL-Manager Jürgen, Delta Juliet 8 Foxtrot Romeo. Der stellvertretende OVV Dieter hatte das Anwesenheitsbuch der letzten Jahre ausgewertet und konnte mit einer ungewöhnlichen Statistik aufwarten. Im Jahr 2014 waren im Schnitt 57% aller OV-Mitglieder zu den OV-Abenden gekommen. Im letzten Jahr 2015 gab es eine Steigerung auf 69%. Bei den OV-Abenden im Jahr 2014 waren, bezogen auf die Mitgliederzahl, 122% Personen anwesend. 2015 konnte man sich steigern auf 133%. Unisono wurde festgestellt, dass man sich im Ortsverband Westensee um die Frage, wie gestalten wir einen OV-Abend, damit möglichst viele kommen, keine Gedanken machen muss. Die Vermutung liegt nahe, dass die OV-Abende des Ortsverbandes Westensee die meistbesuchten in Deutschland sind, zumindest gemessen an der Zahl der Mitglieder. Bei Mike 33 stehen derzeit 9 YLs und OM auf der Mitgliederliste. Mittelwellensendeanlage von RTL wurde am 11. Februar demontiert. Gestern war ein trauriger Tag für alle Fans und Hörer vom früheren Radio Luxemburg. Die Sendemasten der legendären Mittelwelle 1440 kHz, entsprechend 208 Meter, im luxemburgischen Ort Marnach, wurden am 11. Februar demontiert. Eine Fotoserie dazu findet man in einem Bericht der Online-Ausgabe des Luxemburger Tageblatts. Den Link dorthin gibt's im Manuskript zu dieser Sendung unter ostseerundspruch.de. Der Mittelwellensender ging 1955 mit 200 Kilowatt Sendeleistung in Betrieb. Die Leistung wurde in den 70er Jahren auf 1200 Kilowatt erhöht. Somit erreichte Radio Luxemburg vor allem in den Abendstunden und im Winterhalbjahr weite Teile Europas. Insbesondere im Osten Deutschlands war RTL ein vielgehörter Sender, war Radio Luxemburg mit seinen fröhlichen Wellen dort für viele Hörer ein akustisches Fenster in den Westen. Tagsüber wurde das populäre deutsche Programm mit Richtstrahlern Richtung Ruhrgebiet und Norddeutschland ausgestrahlt. Abends gab es dann das berühmte englische Programm 208 mit Zielgebiet Großbritannien. Am 31. Dezember 2015 wurde der Sender um eine Minute vor Mitternacht abgeschaltet. Zuletzt lief auf 1440 Kilohertz nur noch stundenweise das deutsche RTL-Radioprogramm, das jetzt in Berlin produziert wird, aber weiterhin auf zwei UKW-Frequenzen in Luxemburg ausgestrahlt wird. In den Abendstunden nutzten noch religiöse Programmanbieter den Mittelwellensender in Luxemburg. Außerdem wurden dort mehrere Stunden am Abend das deutsche Programm von China Radio International ausgestrahlt. Nach dem vollständigen Abbau der Sendeanlage soll auf dem Gelände eine Auffangstelle für 300 Flüchtlinge eingerichtet werden. Regionale VHF-UHF-Conteste im Ostseeraum. Im DARC VHF-UHF-Contest-Kalender finden wir für dieses Wochenende und die kommende Woche folgende Wettbewerbe für unsere Region. Heute Nacht startet um 0 Uhr UTC, also um 1 Uhr mitteleuropäischer Zeit, wieder der European EME-Contest auf 2,70 Meter, veranstaltet vom französischen Amateurfunkverband REF. Mondaufgang über der Lübecker Bucht ist morgen Vormittag um 9.24 Uhr mitteleuropäischer Zeit. Der Mond steht morgen dann bis zum späten Abend am Himmel. Nächste Woche startet am Dienstagabend der Nordic Activity Contest in Skandinavien auf 23 cm, wie immer gleichzeitig mit Aktivitätsabenden in Polen, den Niederlanden, Großbritannien und Litauen. Am Mittwochabend nächster Woche gibt es in Tschechien wieder den Moon Contest, in der nächsten Woche auf 50 MHz. Und am nächsten Donnerstag läuft dann für unsere 4-Meter-Experten der Nordic Activity Contest auf 70 MHz. Dort sind dann Polen und die Niederlande mit von der Partie.
Vorhersage der UKW-Bedingungen im Ostseeraum, die Wetterlage. Seit Tagen haben wir im Ostseeraum gleichbleibenden Luftdruck von rund 1000 Hektopascal. Mit einer westlichen Höhenströmung erreicht uns kühle Meeresluft in der Region. Heute Nacht ist es zunächst noch stark bewölkt und es gehen noch einzelne Schneeregen oder Regenschauer bei Temperaturen um den Gefrierpunkt nieder. Morgen früh klart es dann auf und im Tagesverlauf zeigt sich häufig die Sonne bei Tagestemperaturen um plus 3 Grad. Der Wind weht noch schwach bis mäßig aus Süd bis Südost und die weiteren Aussichten. Am Sonntag ist es wieder überwiegend stark bewölkt und es kann erneut Schneeregen geben. Bei den ausgeglichenen Luftdruck- und Temperaturverhältnissen bei uns in der Region ist auch weiterhin kaum mit Tropoüberreichweiten auf den UKW-Bändern zu rechnen. Damit, ihr Lieben, sind wir am Ende des Ostseerundspruchs angelangt. Technik, Produktion und Redaktion hatte Michael, DL9LBG. Nachlesen kann man das Manuskript im Internet unter www.ostseerundspruch.de. Die Sendung kann man dort auch als Podcast nachhören. Habt ihr Nachrichten aus euren Ortsverbänden entlang der Ostseeküste zwischen Kiel und Rostock und umzu? Super, dann schickt sie doch der Redaktion Ostseerundspruch. Das habt ihr auch in dieser Woche wieder sehr fleißig getan. An die E-Mail-Adresse DL9LBG, also Delta Lima 9 Lima Bravo Golf @drc.de. Telefaxe könnt ihr schicken an die Nummer 04381 902 4735 und eine Sprachmailbox ist auch geschaltet, auf der ihr eure Beiträge infonieren da lassen könnt unter der Telefonnummer 04381 Vorwahl von Lütchenburg und dann der Anschluss 410 9000. Wenn ihr eine QSL-Karte von DF0LO, unserer Rundspruchstation, haben möchtet, dann sagt gleich gerne im Bestätigungsverkehr Bescheid, dann machen wir einen kleinen Rapportaustausch und dann kriegt ihr von mir eine QSL-Karte von DF0LO mit dem Sonder-DOK Ostsee. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende, allen Kranken unter uns eine baldige Genesung und allen Geburtstagskindern dieser Woche einen herzlichen Glückwunsch. Ich verabschiede mich mit herzlichen Grüßen von Haus zu Haus aus dem OV Lütchenburg, Mike 07, mit besten 55, 73, 76, der Herr behüte euch, und an alle XYLs und YLs, 88. Nach einer kurzen Schaltpause melden wir uns hier wieder zum Bestätigungsverkehr. Hallo, liebe SWLs, YLs und OM, Sie hören den Deutschlandrundspruch Nummer 6 des Deutschen Amateurradioclubs für die sechste Kalenderwoche 2016. Diesmal haben wir Meldungen zu folgenden Themen. Japanische Amateurfunksatelliten starten ins All. Spanische Telekommunikationsbehörde erweitert 160 Meter Band für Conteste im Jahr 2016. Referenten trafen sich im Amateurfunkzentrum. VHF, UHF, SHF Referat stellt Delta Lima 3 Echo Lima als neue Mitarbeiter für Relaislisten vor. Mitmachen beim DARC Fotowettbewerb 2016. Termine, aktuelle Conteste und was gibt es Neues vom Funkwetter? Zum ersten Thema im Deutschlandrundspruch. Japanische Amateurfunksatelliten starten ins All. Für den 12. Februar wird zwischen 8.45 Uhr und 9.30 Uhr UTC der Start der japanischen Amateurfunksatelliten ChubuSat 2, ChubuSat 3 und Horiu 4 in einem 575 Kilometer hohen Orbit mit 31 Grad Inklination erwartet. Zu ChubuSat 2 und 3 führt Yasutaka Juliet Romeo 2 X-Ray Echo Alpha wie folgt aus. Zitat: Beide 50 Kilogramm Mikrosatelliten wurden in einer Kooperation der Nagoya Universität und Mitsubishi Heavy Industries entwickelt. Sie haben einen VHF-Empfänger und UHF-Sender an Bord und werden von Tanegashima in Japan aus gestartet. Für die Steuerung zeichnet sich der Komaki Amateur Satcom Club verantwortlich. Nach der Separation wird jeder Satellit eine UHF-CW-Barke mit Informationen zu Batteriespannung und so weiter aussenden. Dies ist besonders in der ersten Phase der Mission bedeutend. Empfangsberichte werden gern per E-Mail entgegengenommen. Auf der Missionswebseite will man technische Daten zu Frequenzen und Format der Telemetrie zusammentragen. Beide Satelliten stellen ein Nachrichtensystem zur Verfügung, das nach der Prüfung des Orbits, etwa einen Monat später, freigegeben wird. Funkamateure können dann über den VHF-Uplink Nachrichten hochladen, im Onboard-Speicher
Speicher hinterlegen und über den UHF-Downlink wieder abrufen. Die Uplinks arbeiten mit 1200 Baud FSK und die Downlinks mit 9600 Baud GMSK und CW. ChuBuSat 2 hört auf 145,815 MHz und sendet auf 437,100 MHz. Der Uplink seines Bruders ChuBuSat 3 liegt auf 145,840 MHz und der Downlink auf 437,425 MHz. Der dritte im Bunde, Horiu 4, verfügt über einen Downlink auf 437,375 MHz mit 1200 Baud FSK und CW sowie 2400,300 MHz mit 100 Kilobit BPSK. Über einen Uplink ist hier nichts bekannt. Darüber berichtet das britische Nachrichtenportal Southgate. Spanische Telekommunikationsbehörde erweitert 160 Meter Band für Conteste in 2016. Die spanische Telekommunikationsbehörde SETSI erweitert für 11 Conteste im laufenden Jahr das 160 Meter Band. Vorausgegangen war eine Petition des spanischen Amateurfunkverbandes URE, dem die Behörde nun Anfang Februar folgte. Die CEPT-Liste weist für Spanien offiziell eine Freigabe des Bereichs von 1,81 bis 1,85 MHz aus. Dieser Bereich wurde nun auf 1,85 bis 2 MHz für folgende Conteste erweitert: ARRL International DX in CW, CQ Worldwide 160 Meter in Funi, ARRL International DX, CQ WPX Funi, SM El Rey de España in CW, CQ WPX in CW, SM El Rey de España Funi, die IARU HF Weltmeisterschaft, CQ Worldwide DX in Funi, CQ Worldwide DX CW und der ARRL 160 Meter Contest. Die behördliche Freigabe ist als PDF-Datei auf den Webseiten der URE in spanischer Sprache abrufbar. Referenten trafen sich im Amateurfunkzentrum. Am 6. Februar hatte der Vorstand des DRRC e.V. zum Referentengespräch gebeten und 8 Mitarbeiter des Vorstandes folgten der Einladung in das Amateurfunkzentrum nach Baunatal. Auf der Tagesordnung standen die Veranstaltungen Funktag Kassel und Ham Radio ebenso wie die interne Kommunikation, Kontenführung und zukünftige Projekte. Ehrenamtlich engagieren sich die Funkamateure in den Referaten Tag für Tag, um die Interessen des DRRC zu vertreten, das gemeinsame Hobby zu schützen und die Mitglieder mit ihren vielschichtigen Interessen bestmöglich zu pflegen. Der Vorstand nutzte die Gelegenheit, den Referenten persönlich für ihre Arbeit zu danken und die neue Zielrichtung für das kommende Jahr festzulegen. Das VHF-UHF-SHF-Referat stellt Delta Lima 3 Echo Lima als Mitarbeiter für Relaislisten vor. Anlässlich des Referententreffens im Amateurfunkzentrum gab es eine kurze Diskussion um die DRRC-Relaislisten. Der DRRC-Referent für VHF-UHF-SHF, Jan Traschewski, Delta Golf 8 November Golf November, stellte daraufhin nun Thomas Beiderwieden, Delta Lima 3 Echo Lima, als neuen Referatsmitarbeiter für Relaislisten vor. Delta Lima 3 Echo Lima betreibt die Relaislisten, den Echolink-Konferenzraum DRRC und 3 Echolink-Proxy-Server im IT-Netzwerk des DRRC in Baunatal. Mitmachen beim DRRC-Fotowettbewerb 2016. In Anlehnung an das Ham-Radio-Motto 2016, das da lautet Amateurfunk zu Lande, zu Wasser und in der Luft, ruft der DRRC e.V. seine Mitglieder auf, sich am großen Fotowettbewerb 2016 zu beteiligen und uns alle an den besonderen Augenblicken teilhaben zu lassen. Der Wettbewerb wird in 3 Kategorien ausgerichtet. Erstens Amateurfunk zu Lande, zweitens Amateurfunk zu Wasser und drittens Amateurfunk in der Luft. Teilnehmen können Sie mit bis zu 3 Fotos. Bitte ordnen Sie Ihre zugesandten Bilder den Kategorien unter. Besonders Einsendungen in der Kategorie Amateurfunk in der Luft sehen wir mit Spannung entgegen. Wir denken zum Beispiel an Ballonmissionen, Amateurfunk an Bord von fliegenden Verkehrs- und Ultraleichtflugzeugen, Heißluftballone, Technikprojekte und Umsätze an Bord von Drohnen oder Drachen, Betrieb von Zeppelinen, der Fantasie sind keine Grenzen gesetzt, einzig die Gesetzgebung sollte hier Beachtung finden. Schicken Sie uns Ihr besonderes Amateurfunkfoto, Ihren besonderen Augenblick. Auf der Aktion Bühne der Ham Radio werden am Samstag, dem 25. Juni um 12 Uhr die Gewinner
bekannt gegeben. Die Fotografen der Top 9 Bilder, 3 Plätze pro Kategorie, erhalten in jedem Fall 2 Tageskarten für die Ham Radio und ein gerahmtes Exemplar ihres Bildes in Form einer Urkunde. Zusätzlich erhalten die 3 ersten Plätze einen Überraschungspreis sowie einen Reisekostenzuschuss für die Anfahrt zur Ham Radio in Höhe von 150 Euro. Eine Galerie ausgewählter Fotos plus der 3 Siegerfotos wird auch in der CQDL abgedruckt. Den Besuchern wird eine Vorauswahl der Bilder des Fotowettbewerbes in einer Ausstellung auf dem ersten Funktag in Kassel am 23. April präsentiert. Dort können Sie sich die Bilder vor Ort ansehen und darüber entscheiden, welches Bild Ihnen am besten gefällt. Wettbewerbsbedingungen: Teilnehmen darf jedes Mitglied des DRC e.V. mit maximal 3 selbstgeschossenen Fotografien. In jeder Kategorie 1 Bild. Die Fotos senden Sie bitte mit einem aussagekräftigen Bildtitel unter der Betreffzeile Fotowettbewerb an die Redaktion. Digitale Bilder sollten in höchstmöglicher Auflösung per E-Mail verschickt werden. Papierabzüge senden Sie bitte per Post an die Redaktion CQDL, Lindenallee Nummer 4 in 34225 Baunatal. Mit der Zusendung stimmt der Teilnehmer einer unentgeltlichen Nutzung der Bilder durch die Redaktion CQDL und den DRC e.V. zu. Der Rechtsweg ist ausgschlossen. Einsendeschluss ist der 11. April 2016. Termine: Am 12. und 13. Februar wird die Clubstation des Europarates in Straßburg aktiviert. Üblicherweise ist man dort unter Tango Papa 2 Charlie Echo aktiv. Anlässlich 30 Jahre CERAC wird das Sonderrufzeichen Tango Papa 30 Charlie Echo genutzt. Betrieb soll in CW, SSB, RTTY und PSK stattfinden. Der Diplommanager des EU28A-Diploms, Martin Köhler, Delta Lima 1, Delta Charlie Tango, weist darauf hin, dass nach längerer Pause wieder die Möglichkeit geboten wird, die für das Diplom vorgeschriebene Station Tango Papa zu arbeiten. Die Aktivitäten sind laut DL1DCT deshalb nicht so häufig, weil die Station im Gebäude des Parlaments nicht immer betreten werden kann. QSL für diese Station werden nur beantwortet. Ob das QSO stattgefunden hat, ist im Log von Tango Papa nachzuprüfen. Am 13. Februar laden die Veranstalter der 39. Gigahertz-Tagung in die Volkshochschule Dorsten, Bildungszentrum Maria Lindenhof an der Bundesstraße 224 im Wert Nummer 6 in 46282 Dorsten ein. Die Tagung bietet neben Vorträgen Gelegenheit zum Informationsaustausch über Technik und Betrieb auf den Amateurfunkfrequenzen im Gigahertz-Bereich. Das Tagungsprogramm ist auf der Veranstaltungswebseite veröffentlicht. Zum Stratosphärenballonstart am 20. Februar, der Rundspruch vergangene Woche berichtete, gibt OM Florian Wolters, Delta Foxtrot 2 Echo Tango, folgende weiterführenden Informationen bekannt. Er schreibt: An Bord wird eine kleine Kamera sein, mittels derer wir Bilder zum Boden senden wollen. Die Betriebsart nennt sich allerdings SSDV, Sierra Sierra Delta Victor. In der letzten Meldung wurde fälschlicherweise von SSTV gesprochen. Zur Dekodierung der SSDV-Signale kann ein einfaches Soundkarteninterface und die Software DLFL-Digi genutzt werden. Software und eine Installationsanleitung für Ubuntu gibt es im Internet. Weiterhin haben wir eine Webseite für die Mission ins Netz gestellt. Wir freuen uns über Stationen, die uns bei der Dekodierung der Telemetrie und Empfang der Bilder unterstützen. Durch die zu erwartende Flughöhe und den geringen Aufwand sollte der Empfang recht einfach zu bewerkstelligen sein. Bei Bedarf oder weitere Fragen ist das Missionsteam auch per E-Mail erreichbar. Das schreibt OM Florian, Delta Foxtrot 2, Echo Tango. Aktuelle Conteste: Am 13. Februar, da läuft der VFDB-Contest. 13. bis 14. Februar, das gesamte Wochenende hindurch, da findet statt der CQ-WPX-RTTY-Contest und in den Niederlanden der Papa-Alpha-Charlie-Charlie-Contest. Am 17. Februar, da gibt's den AGCWDL Schlackertastenabend und am nächsten Wochenende, 20. bis 21. Februar, der ARRL International DX Contest. Die Ausschreibungen finden Sie auf der Webseite des DX und HR Funksportreferates sowie mittels der Contest-Termintabelle in der CQDL in der aktuellen Februar-Ausgabe 2 2016 auf Seite 62.
Der Funkwetterbericht vom 10. Februar, herausgegeben von Hartmut Büttig, DL1 VDL. Zunächst der Rückblick vom 3. bis 9. Februar. Die Sonnentätigkeit war von insgesamt 30 C-Flares geprägt, wobei von den 5 Sonnenflecken die 2494 und 2427 am aktivsten waren. Die Messwerte der 10,7 cm Radiostrahlung bewegten sich zwischen 112 und 123 Fluxeinheiten und damit über dem 90-Tage-Mittelwert von 108. Die Sonnenfleckenrelativzahl lagen zwischen 78 und 113. Längere geomagnetische Störungen hatten wir jeweils in den ersten Tageshälften des 3., 5. und 8. Februar. Am 9. Februar mittags führte die Plasmawolke einer CME, einer koronalen Massenejektion, vom 5. des Monats zu einer etwa vierstündigen Störung. Die oberen Kurzwellenbänder waren auf den Taglinien bis 15 Meter weltweit offen. Die Dämpfung auf 15 Meter war sogar niedriger als auf 20 Meter. 12 und 10 Meter öffneten beständig nach Süden und in die Karibik. Alle anderen DX-Gebiete waren dort selten zu hören. Alle unteren Bänder zwischen 80 und 30 Meter waren täglich DX-trächtig, 160 Meter praktisch an jedem zweiten Tag. Es gab sehr laute Signale aus allen Kontinenten. Das meist geringe atmosphärische Störpotenzial begünstigte die Situation und es lohnte sich unbedingt, aktiv zu sein. Vorhersage bis zum 17. Februar. Wir erwarten eine ruhige, durch einzelne C-Flares geprägte Sonnentätigkeit und Fluxwerte zwischen 115 und 100 Einheiten. Bis zum 12. Februar bleibt das geomagnetische Feld überwiegend ruhig. Auch der Sonnenwind ist ziemlich abgeflaut. Am 12. oder 13. wird die Plasmawolke einer Filamentablösung vom 9. Februar erwartet, auf die das Erdmagnetfeld reagieren wird. Die positive Phase zuvor könnte wieder sehr gute Low-Band-Bedingungen bringen. Die täglich etwas länger nutzbaren Öffnungen der oberen Bänder führen insbesondere vor unserem lokalen Sonnenuntergang zu guten DX-Bedingungen bis 17 Meter, aber an manchen Tagen auch darüber. Diese Situation wird sich bis März kontinuierlich verbessern. Und hier nur noch die Orientierungszeiten für Greyline DX, alle Zeiten in UTC. Sonnenaufgang in Neuseeland ist um 17.45 Uhr, in Ostaustralien um 19.43 Uhr, in Westaustralien um 21.49 Uhr. In Singapur geht die Sonne auf um 23.16 Uhr UTC. In Japan um 21.33 Uhr. Auf Hawaii um 17.04 Uhr. In Alaska um 17.53 Uhr. In Johannesburg in Südafrika, dort geht die Sonne auf um 3.49 Uhr Weltzeit. An der USA-Westküste in Kalifornien um 15.05 Uhr, auf den Falklandinseln um 8.49 Uhr und in Berlin in Deutschland geht die Sonne um 6.33 Uhr Weltzeit auf. Sonnenuntergang USA-Ostküste 22.24 Uhr, USA-Westküste 1.43 Uhr, in Sao Paulo in Brasilien, dort geht die Sonne unter um 21.49 Uhr UTC, auf den Falklandinseln um 23.32 Uhr, auf Hawaii um 4.26 Uhr, in Anchorage in Alaska, dort ist Sonnenuntergang um 2.30 Uhr Weltzeit, in Johannesburg in Südafrika um 16.54 Uhr, in Neuseeland um 7.24 Uhr und in Berlin in Deutschland verschwindet die Sonne um 16.09 Uhr UTC hinter dem Horizont. Das war der DRRC Deutschlandrundspruch. Die Redaktion hatte Stefan Hüpper, Delta Hotel 5, Foxtrot Foxtrot Lima vom Amateurfunkmagazin CQDL. Diesen Rundspruch gibt's auch als PDF und MP3-Datei auf der DRRC-Webseite sowie im Packet Radio unter der Rubrik DRRC. Meldungen für den Deutschlandrundspruch, also mit bundesweiter Relevanz, schicken Sie bitte per Post oder Fax an die Redaktion CQDL sowie per E-Mail bitte ausschließlich an die Adresse redaktion@drrc.de. Vielen Dank fürs Zuhören und AWDH. Bis zur nächsten Woche. Bis zur nächsten Woche. PA00 News følgende udsendelse indeholder nogle chokerende eksempler på, hvordan en hobby kan ændre liv i unge under 18. Kraftigt tilstedeværelsen af en voksen anbefales. Ik wil heel graag nog even wijzen op de repeater PI3UTR, die tenslotte deze uitzending in grote mate mogelijk maakt. Je kunt de repeater sponsoren op de website van PI3UTR. Zo'n repeater, daar wordt altijd aan geknutseld, dus eigenlijk zijn altijd alle middelen welkom en bedenk hoeveel inzet het kost om en gekost heeft om de repeater op deze plek te krijgen en dit fantastische bereik te realiseren. Dus allemaal naar pi3utr.nl. 7 8 4 0
5 1 2 7 4 8 9 7 Achtung alle Mitarbeiter der Nachrichtendienste, bitte beachten Sie freitagabends die Sendungen PA00 News für die wichtigsten weitere Informationen. Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo.